Goedemorgen. Laat is het hier? 10:30. Het is 11:30 in Suriname, 10:30 hier, dus een uurtje eerder. We zijn even aan het lopen hier in een soort van winkelstraat in Guyana. Ga even meenemen. Als jullie allemaal komen, komen. Dan gaan we jullie laten zien het beeld van Guyana. Zo, die auto staat wel heel erg close bij jullie. Ja, ja. Wauw. Oké, mensen. Hi allemaal. Hallo. Oké, let's see. Zit er nog... Oké, we gaan niks zeggen, we laten zien. Hi. Zo, we lopen dus hier in de winkelstraat. En dit is van vroeger, denk ik, onder de Engelsen. We hadden we riolering hier zo. En die is dus gewoon midden in de straat. En je ziet mensen dus... zoals, ja, een beetje Saramaca-straat. Dat zijn hun lijnbussen. Zie je die zwarte daar? Dat zijn dus hun bussen. En ze overal taxis, je wordt constant gek gemaakt. Tuut, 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 tuut. Zo zie je lopen. Ze zien je lopen. Dit is Georgetown, mensen. Me, myself, and I am my shadow. Hi. Hi. Kijk, dus dat is hun bus. Kijk, mensen, dat is hun bus, deze zwarte. Dat zijn hun bussen. En ze zijn nog erger met dat toeteren. Ze worden helemaal... Mensen, kinderen, blijven toeteren. Het zijn de schoolkinderen. Ja, nice. Mooie uniformen. Als we ook hier zijn, helaas. En ook daklozen. Kunnen we oversteken of niet? Want minder zappie. Nee, goed. Nee, god. Kijk, dat is de bus weer. Deze. Mooier dan die van ons. Er zijn nog heel veel mensen buiten lopen met mondkapjes, vind ik. En dus dit zijn de ouderwetse rioleringen. Die lopen zo door de hele straat open. Ook met heel veel rommel. Ah, kijk nou, Kerpalani daar, Shandas Kerpalani. Shandas Kerpalani. Ik dacht dat... is dat een... kun je wat dit hier is hier? Een bank of something? Wat is het? Oh, het is een bank. Druk in de bank. Dus dat is wel minder hoor. Het is allemaal goor. Echt heel goor. Heel vies groen. En dat zie je gewoon doorlopen. Doorloopt dus door die hele stad, is dit een soort van riolering, open riolering. Het is net als Paramaribo. Papa! Oh, je mag een stress van die toeters hier. Kijk, hier hebben ze gelukkig een rooster voor gelegd. Wat erin zit allemaal. Tuut, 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 tuut. Er is een rooster voor gelegd, dat open ding. En zo... Land for sale. House for sale. Oké, okay, deze ding heb ik nodig. Oh ja. No man, ik lijk niet net aan Paramaribo, no? Echt niet. Zou straks andere dingen laten zien. Kijk hier, laat dit maar eens zien. Binnen de stad, hè? Binnen de stad. Oké, hier. To stay,
hier druk zo. Wauw. Kijk hun bussen, mensen. En ze toeter als idioten. Mensen, kinderen. Het is druk bij de service station. I don't know why. Ik vind het nog rommeliger dan Suriname, dat wel. Hè? Ik vind het rommeliger, hè? Ja, dat is mijn god, zo druk, druk. Je kan echt niet de hele dag rondlopen. Nee, ik kreeg al hoofdpijn nu al. Iedereen die roept, iedereen die schreeuwt, iedereen die doet van alles, maar... Je moet zo uitkijken, men stopt niet voor je ook, hè. Men stopt echt niet voor je. Met jongen, jongen. Nee, dan zijn we toch in Suriname iets beschaafder. Oh, hij stopt wel. Met je rijk wat doet. Want hij rolt rustig door. En dit is Georgetown. Weer in Georgetown nou, waar we die winkeltjes zien. En, beetje Saramaca-straat idee. Echt, hè? Maar dan ergens. Maar dan ergens. Het is rommelig hier, man. Normaal, mina. Het is weer goed dat we zijn gekomen. Dan kan ik misschien wat meer geduld naar Suriname kijken. Nee, dat komen we niet, hoor. Nee. Oh, dat is een leuk jurkje. Wat is de koers hier, boy? De SAD was 100. Was dollar van de hier. Was 100 Chinese dollar, ja. Denk ik, ja. Mensen, kinderen. Pater Marie. Nee, zeg ik. Er zijn heel veel Cubanen ook hier, mensen. Is het een schooluniform? Het is een schooluniform, maar bij vrede zodanig. My friend. Mensen, kinderen, rommel. Oh man, dit is morgen erger lekker Suriname. En hij is blind ook? It's nice. Alles rond je voet. Oh, je voet. Ook Chinezen zitten we hier, maar je hebt hier niet zoveel sketch, hier mensen. Kijk hier de rommel. Ja. En zij staat gewoon daarnaast te verkopen. They don't care either. What is with the Caribbean? What is this here? Look at you. Mijn vader in de hemel. Maar zijn weet je het erg is? Er zijn winkels hier. Ik zou ze. Kijk hier. En de winkel is hier. Mijn broer. Mag je ding schoon was? Ik laat die zo. Look hoe is zo, ja. En de mensen staan gewoon erbovenop. Kijk, dit is natuurlijk een mooi... Dit is natuurlijk een mooi aandenken vanuit die koloniale tijd. Oh my god. En people are just... Hey. En ze werken gewoon erbij. Alsof het niks is. Men stoort zich er blijkbaar niet aan. Ze zijn eraan gewend. Het hoort bij het stadsbeeld. Rommel. Sorry. Do it again. Yeah.
Hong Hao, Shanghai, Hong Hao. Wat een drama. Maar het getoeter was helemaal gek van. Je gaat het nog missen straks. Maar iets weer wat rustiger. We gaan later naar een andere buurt om te kijken. Het is natuurlijk gewoon ook een stad, dit. Dus dat zal wel... Nee, we moeten onthouden langer, hè? Maar verdwaald, ja. Zo. Ze rijden gewoon door, jongen, die gasten. Die hebben geen tijd. Ze zien ook geen zebrapaden, hè? Nee, ze hebben geen zebrapaden. Sorry. Maar dit is een natuurlijke ding. Wel zijn er niet bepaald, dus even verder naar van stoppen. Maar daar. Ik ga hierop staan kijken. Ze vervaagt de zebra. Niks aan hem. Mijn god, mensen, kijk hier. Oh my god. My god, look at that. No man. How sad. How sad. En gewoon voor je winkel. Je heeft niet eens de tijd om het schoon te maken. Hoe is dit mogelijk, hè? Waarom ruimen ze het niet op? Deze pop hebben besloten te gaan liggen, die staat er. De poppen, die houden het voor gezien. try it. Bye bye. Die mevrouw complimenteerde Carmelita met haar haar. Wat een rommel. Ik krijg helemaal hoofdpijn van deze rommel. Helemaal een rommel. Shit. Kijk, een mooie uniform. Mooi, hè, dit. Schooluniform. Hens. Kijk daar zo, die tonnen. Vader in de hemel. Dus dit loopt dus door die hele stad heen, mensen. Maar er is overal troep in. Iemand zegt, ga niet meteen schoonmaken, Gloria. We gaan de jeuk weg. Hier is geen beginnen aan. Ze hebben ook, wat mij opviel gisteravond, dat de huizen zijn gebouwd, maar niet echt met balkon. En mijn neef zei, ja, omdat zij vinden het jammer, het verlies van hun ruimte, een balkon. Oké, dat is de bus. Mina, wat jongen bij zo'n busontje, waar mij rijden? Nee, zijn kinderen. Oh nee, je zit wel beter. Het is iets langer hoor. Ja? Ja, het is wel een kleinere bus, ja. Mensen lopen nog met mondkapje. Ja, ik kan me voor dat je met mondkapje loopt, als je langs deze troep loopt. Want je ademt wat in hier hoor, hé. Als je dat zo... Hoor je die mensen? Even is dat ding op groen, ze toeteren als idioten. Jongen. Hoor weer, toeteren! Mijn god. Ik vind het wel leuk. Is het groen nog eens aan neerbroken? Weet je hoe lang er aan? Wat? Zoveel! Ongelooflijk! Wat even haast hebben die mensen. Oh, deze bus staat hiervoor. Oké, die bus staat ervoor. Kunnen ze niet door. Oh my god. Hold on a second, sir.
Hey, nu kan ik met jou meneer. Oh, is hier een bushalte waarschijnlijk, no? Hier is de bushalte meevaren. Ik ga allemaal doen. Maar erger dan een... Nee, ook dan Brazilië, dit is zo'n rommeltje. Nee, god heren. Gaan we terug? Even een stukje, oké. Naar ghetto area, no? Is er allemaal straat, bussen, mensen, kijk de bussen die staan. Ja, Georgetown zit ik. Ja? Toch iets bijzonders gaat zien nog hier. Weet je niet? Nee, gaan we naar de overkant nu? We gaan uitkijken, want niemand stopt hier voor jou. Ga maar zo drinken. Ik ga die bussen niet. Mijn god. Je stopt een auto, Jimmy. Het is wel een mooie straat, zoals in Amerika. In New York heb je ook zo de hele lange straat. En dat hebben wij dus niet. Zie je van hieruit die hele straat zo lopen? Oh, dat zijn leuke jurkjes. Wat zijn het geen jurken? Wat zijn het? Mensenkind. Ja, want deze krijgen ze uit Amerika opgestuurd, hè? Zo had ik ook eentje gekregen. Hai. Weet je nog steek over zo, man? Hoe rommel op straat, eentje. Zo lopen en gaan we zien. Oké. Ik denk dat het niet zou zijn. Nee, vader, kijk hier. Hey, Baya, waarom zijn wij zo mooi? Hé. Hey. Laten we even eerlijk zeggen, ik ga het zeggen, niks kost me om aan niks te maken. Naar Uno Blakaman. Vraag hij om. Go in Zwitserland en Zweden is hier, dat is wat rommel die zie. Overal. Is dat je rommel, maar no man, no, no, no. Sorry hè. Oh my god. Waar gaan we door? Huh? Nee, is ook niet veel soep hier. We gaan terug. We lopen niet goed zo, oh wel. Nee man, sorry hoor mensen, dit is gewoon smeerlapperij. Wat zegt het van je volk als je zo smerig bent? Niet ga de man. Een chaos man. In een rommel. Hoe komt het dat we zo smerig zijn en met onze omgeving? Hé, hey. No man, no, no, no. Het is nog klaar. Goed ja. Thank you. Jij laat je toeter, toeter overal. Hey, God. Kunnen we oversteken? En dan zou je een kolom. Nee, God, man. Als je geen zenuwbeest bent, word je het hier acuut. Van het getoeter. Kijk, op zich is dit een mooi ouderwets. Dit is van de koloniale periode, denk ik. Toen Engeland. Maar ze hebben het gewoon niet onderhouden, mensen. Complete chaos. We aan elkaar herappen hoe die jongen weer goes op naar no man, no. Ik ga kost meer hè, aan echt te maken, maar dit is nog maar observatie. Ik ga nog naar Frans Guyana en dan kom ik over gelijk. Dat is toch niet te geloven joh. Een pijn op man. Kijk hier, precies Suriname. Kijk je. Jij hebt die groene vieze lap erop in. No. Fawa kan alles maar die zien.
is toch niet te geloven, zeg ik. En het ruikt, jongen. Dankjewel. Mensen, kinderen. Kijk hier. Dit loopt gewoon hier zo. Bij een zo'n pijp. Haarspullen. Oh ja, zo'n drogist dan. Kijk. This is a uniform? Is this a uniform from here? Can I show people? Because I'm not from here. Ze wil niet. Heeft een hele mooie uniform aan. Een dasje. Een plooirok. En een hempie. Of een korte mouwenhemd aan. Ik had niet moeten vragen, dat we gewoon moeten laten zien. Nee, maar dat doen we niet. Oké, is nu even rust, mensen. Ik heb geen getoeter gehoord even. Laten we even checken hoe lang het zal duren. Maar kijk, wat ik wel mooi vind, ga het even laten zien, is die lange straat. Ik ga even kijken of ik hier... Mijn god, daar komen ze weer. Kijk, hier zo ver die straat reikt. Tot daar. Dat is mooi, maar verder is het niet zo bijzonder. Want dan kan ik hier boren. Allemaal dingen hier zo voor om je buik in te houden. Om je buik te neppen. Je laat die man tussen mensen denken dat je wampel laat beren, maar twee laat beren bij. Moet je gewoon gaan trainen. Carmelita, je rit is aan die kant, ik zou je rit aan de andere kant zetten. Dat lukt niet. Nee, je tas draaien bedoel ik. Ah. Ik heb ook altijd de ritskant weer bij mijn hand. Ik ben overal voorzichtig, mensen, niet omdat ik Guyana ben, overal ben ik voorzichtig. Soms lijkt het wel. Het lijkt soms wel gebruikte kleren, joh, die onderbroeken. Shit. Wat groeit er daar tegenaan? Wat zijn die dingen? Wat zijn die dingen die daar groeien? Pakrok. Wat is dat? Slakken. In een andere vorm. Dus kinderen, dat is meer peper. Ontneemt je alle eetlust. Met deeg. Ik schrik hiervan aan mensen. Wat is dit? Ongelooflijk. People, how can you live like this? Jij moet weer liever toch, man. In een kring. Oké, laat me maar niet te veel klagen. Het is wel wat gezien in elk geval. We zijn op vakantie. Morgen begint de summit. Vanmiddag ga ik even kijken welke Surinaamse bedrijven er zijn. Het is een beetje regenachtig lijkt het. Maar het is nog niet geregend. Het is doemer weer. Dat doet me denken aan Brazilië, joh. Zo deze donkere steeg met allemaal spullen.
Als je naar die koffers. Even aanzien aan hoe je neemt. Ik wil niet meer bij doen, kom over dit. Jeffrey, you like to see it? Zo was er ook een zaakje in Brazilië, in Rio de Janeiro. Dubai heeft ook zoiets, buiten de, zeg maar, al die pram-pram, waar de locals dingen verkopen. Wat is het? Appelslak? Oké. Okay. Waarom heet het appelslak? Het heet appelslak, hoor ik. Het zag er niet uit. Ik ben van de overratje. Nieuw. Maar we genieten verder. Ik ga hierin zoeken naar spullen. Mijn god, kijk die schoenen. Oh, je zoekt gewoon zoek, ja. We nemen wel een taal onder zijn wang. Mijn broer moet zeggen, je moet niet overal eten. Want ik ga geen water drinken van de kraan. Ah ja. Ja, dat is al over 2 maanden. Je kunt er maar op tijd bij zijn. Maar, dan. Nee. Nobody stops. Meneer, waarom doe je dat midden op het zebrapad? Dus gaat door de weg. Zoals hij rijdt door. Wat zal hij hier verkopen? Kom maar voor, zeg, als je buitenland bent, ga je daar liever scheren naar McDonald's en Burger King. Dus. Als ik iemand kennen die de wegen kent. Kijk hoe druk het is bij de service station, mensen. Kijk. We staan gewoon op straat om te kunnen gaan tanken. Guy oil, Guyanese olie of zo. Mijn god, jongen. Oh, hier is een busstop, kijk. Vader, zo hard. Zo'n haast heeft hij. Hij kan niet eens wachten. Oh my god, ook heel veel mensen die bedelen. Daar komt weer een toeter aan. Mensen. Je wordt toch helemaal gestrest hier. Alleen maar dat hoor je. Kijk eens. No, thank you. Dat betreft lijkt het op Suriname. Schreeuwt gewoon voor je. Taxi! Oh, daarom is daar zo druk, no? Olieprijs is verlaagd. Dat is jammer, zeker delikbus. Dat was een mol, dit. Oh? Die aanbouw was waarschijnlijk. En hier hebben we ook een keer Polani, mensen. Kijk, deze zijn dichtgemaakt, hè? Kijk, dit is dichtgemaakt. Ja. Wauw.
Heel veel mensen hier met mondkapjes nog. Ja, zo, ik wil bijna ietsje opzetten van even de stand. Kijk, hier is de cambio. De rest even, maar ja. Dan moet je de dollars al om te wisselen, hè? Exactly. We gaan Republic Bank. Republic Bank. Heb je hier een ING? Ik weet niet wat ze zegt. Tegen mij gaat schreeuwen, schreeuw ik terug hoor. Schreeuw me niet. Met een one neck in de loop der body. Je moet me niet schreeuwen. Je moet me niet schreeuwen. Oh ja. Hi. Ik word daar helemaal lachig. Mooi mijn hoofd, met al die rommel. Dat is dan om iets te gaan zoeken in een winkel. Niet dat hier nog verder hè, moeten we. Guerra. Mens. Het is groen. Daar is. Wat is voor die mensen? Oh, waar zie ik wat voor ons is om over te steken. Maar voorlopig, de mij rijdt volop, dus meer dat wacht hij even. Was aan Corini, dat ook aan Jombogo. Maar daar is er ook, ik snap het ook niet. Daar is toch niet door. Ik snap er helemaal niks van. Kijk uit! Nu gaat het helemaal. Thank you, thank you. Maar hier is groen voor zo. Ah! Ik werd bijna omver gereden. Maar er stond op groen voor hun, hè? Niks, kijk hier. Ik snap het niet hoor. Reem. Mens. Het was gisteren in een mall, maar om onze simkaart te plaatsen. Nou, dan ga ik liever in een mall. En dit is. Hey, kijk, Campbell. Hi. Lekker. Gezond. Die adem nog heel van Campbell. Hi. Ik zie niet zoveel Chinese winkels hier, mensen. In een landje eten, maar ze komen meer en meer, heb ik begrepen. De stad is groter dan Paramaribo, sowieso deze straat helemaal. Je moet uitkijken dat je niet in een gat stapt, Tiro. Mensen, kinderen. Ik heb serieus hoofdpijn. Heb ik nooit hoofdpijn. Kijk, ik kan me niet aan. Maar we moesten die kant zijn, toch? Oh nee, daar is Good Life. Oh ja. Kijk, is hier een... dit is een bus, mensen, druk. Helemaal vol. Ga toch weg, man! In de ook toe? Mee, vader, man. Nee, dan kan ik net zo goed op het balkon zitten van mijn hotel. Nou, dit is het drama. Ook daar wordt het hard getoeterd. Ook daar wordt het hard. Vanmorgen, ja. We waren net wakker. Dan hoorden we tuut, tuut. En die pokoe, disco. Hé, hey, om 17:30. Keiharde muziek. Dan ben je echt asso. He, maar ik had die Good Life aan de andere kant gezien, ne? Ze hebben ook een idee, hè? Nee, was van daar. Hè? Wacht even. We moeten een keer verder. Nee, daar was die Good Life, stond er. Is er twee Good Lives dan? Ik
Wat ik ook wil laten zien, we lopen eventjes naar die markt met fruit. Hier moet je ook... Die zal toch echt zweren. Moet je dan wat gaan we doen? Mensen, kinderen! Even langs de orde. Oké, mensen, ik ga eruit. We gaan even groeten. Moeten we zo komen staan. Dan gaan wij even groeten. Ja, Kamerliet en ik gaan groeten. Dat was weer gezellig. Tot later. Ciao, ciao. Je hebt gezien. Jordan Dodi. Gevaarlijk. Adruk. Edati. Zo zeg een toeter. Doei.